Marius, ik grüße jullie in de naam des Herrn Jezus. Vandaag, Marius, mag ik van nog een bijspel geven uit Gods zijn woord. Een beeld van wat we im Oude Testament hebben van Jezus Christus. Die dingen wat im Oude Testament zijn geschreven, zegt Gods zijn woord, die zijn als een schatten, als een beeld van wat nog komen zal. En vandaag willen we eens betrachten van Jozef zijn leven. Jozef is een van die, waar we van lezen doen in God zijn woord, waar we keine grote probleem vinden in zijn leven, keine grote zin of zo wieder. Hij is een beeld van Jezus Christus. Meest jeder persoon waar we van lezen doen in God zijn woord, leest je immer, wo der sich versinnen deed, wo Gott die Strufen deed, oder Zichten deed, en wo er Tränenmusik tragen deed, en so wieder. Aber von Josef fingen wir das nicht. Und er ist ein Bild von Jesus Christus. In 1. Mose 37 von Vers 1 mag ich anfangen. Josef, als hij geboren werd, starf seine Mutter bij de geboorte. En so hij was op ohne seine Mama. En hij werd de tweede jongste van 12 Brüder. En dat werd niet alles seine Blutbrüder, oder eins waren Halfbrüder en so wieder. Aber hij was op een familie waar du ook veel problemen waren. En we lezen hier dat Jacob, die had diesen jong zeer lief. Dat hebben we zijn favorite. En dat bracht ook problemen met zich. Wat we lezen van Jozef zijn leven, ik vang aan in 1. Mose 37 van vers 1. Dat zegt dat Jacob woont in het land Kanaan, waar zijn vader gewoond had. En hier is de geschichte van Jacob zijn familie. Als Jozef 17 jaar oud was, deed hij met zijn broeder Tob tot vijanden. Hij schoof met Bilha en Zilpa ihre Zens. Dit waren Jozef zijn halfbroeder. Dan klaut Jozef te zijn vader over zijn broeder. Jacob gleicht Jozef dalla als irgendwas wordt van zijn kinderen. Wils Jozef klein weer als Jacob al älter geworden weer. En Jacob maakt Jozef einen schmacken Rock. En zijn broeder zagen dort, dat de vader aanbetet leicht als aan. En stier dort en zij kunnen niet meer vriendelijk te hem reden. Nu neemt zich dat zo ram, dat Jozef een droom had en dat hij zijn broeder den vertaalt. De droom maakt de broeder nog haastelijker. Hij zegt, horch mal naar mijn droom. We brachten alle gaven Tob op een vlak. En gerade so mit einmal rechts sich meine Kurve sich steil ab, in jene Teimen ramdei, en kneiden sich für meine Kurve. En seine Brüder sagten, meinst du die über uns regieren wirst? Meinst du wirst Macht über uns haben? Als er an diesen Traum vertelt, worden de Brüder haastelijker. En Jozef had nog einen droom en vertelde zijn Brüder den. Hij zei, horch mal, ik heb nog waar gedroomd. Ditmaal kneiden zich de zon en de maan en alle stierens voor mij. Als hij zijn vader en zijn Brüder den droom vertelt, schuld zijn vader aan en zei, wat is dit voor een droom? Zullen ik en die Mutter en die Brüder
ons werkelijk ver die wat op die eed knijden? En zijn Brüder wieren am afjenstig, aber zijn Vater behielt dit alle. Josef zijn Brüder wieren in de gegend van Sichem gegaan en met ihren Vater zijn herden. En Jacob zei te Josef, die Brüder sind met het vee naar Sichem gegaan. Kom, ik wil hebben dat du zost doorheen gaan. En hij zei, ik zie rijd. En Jacob zei, dan ga nu en zei of alles goed gaat met end en met de herden. En kom terug en zei mij dat. We zijn Josef weer nog maar jong, hij weer nog maar 17 jaar oud. En hij had een droom. En wie würden ze denken, nou, dat had hij ook niet zijn Brüder vertellen. Het is niet dat het een gewöhnlicher droom weer, zoals we nog mal danach gaan. Op eenmaal, vielleicht even daar valt ze bij, oh ja, ik had mijn droom danach nog wat. Dan moet je een beetje even nu denken, dan ik heb nog een beetje meer even deel van wat we ons gedroomd hebben. Dit was een andere droom. Dit was een zeer klare droom. Dit droom had een grote indruk in zijn leven. En hij reed nog van. En wie dat opvallend. En hij was nog maar 17 jaar oud. Hij had nog niet zo veel wijsheid. En zijn Brüder gleichen dat niets. In kort, doorop had hij een zeer klare droom, wat kracht zo doen gaan dienen als de eerste droom. En deze droom die had een grote indruk in zijn leven. En hij heeft nu dit moet vertellen, zijn vader ook zijn Brüder dat. En die weer niet tevreden met die geval dat niet. Maar dit weer waar in zijn leven. We zijn dat hij had een demoedige instelling, dat hij proeft niet zich te erheven, over die hij zei, dat is wat ik gedroomd heb. En we zijn dat hij had een instelling van een Diener. En dat thema van mijn boodschap van deze morgen is een heel ambt van Dien. Nou, dat hier zich zo dat past niet taub. Een heel ambt van Dien. We worden de Lothar nog een beetje wieder opkomen. Maar als Jacob zei te Josef dat hij wil aan de hand schaken, waar zijn andere Brüder met dat vee waren, hij zei voets, ik zie rijd. Nou, hij wist dat zijn Brüder aan zich gleichen deden. Dat we al goed aan geworden. En dat het vielleicht ook, dat hij niet worden sehr scharflich zijn om te zijn, dat wist hij al. Maar hij zei, ik zie rijd. Hij ging. Hij was gehoorzaam. Hij was een Diener. Hij had een instelling van een Diener. Als hij naar zijn Brüder kwam, die waren niet vrouw om te zijn. En we lezen weer in kapitel 37 van 1 Mose, vers 23 en wieder. Zei dat als Josef naar zijn Brüder kwam, nemen ze aan zijn Rock af, den besonders schmacken Rock, den hij brukt, en zij nemen en schmijten aan in een Sister. De Sister wie dreig, du wie kein Wutter du ben. Dan zei het dat da zaten de Brüder zich dool zum eten. Aber als zij abkickten en zagen door een groep van Ismaeliten op Kamelen, die van Gilead kwamen, die vierden dieren smaakrijkende Kain in Borst op ihre Kamel naar Ägypten. En Juda zei te zijn Brüder, wat moet ons dort halten, wenn wir unseren Bruder dood müssen? Wir brachten damit bloß Mordschuld op ons. Weil wir am Leiber und die Ismaeliten verkaufen. Weil wir am nicht andauern, hij ist jedoch ons Bruder. En seine Brüder horchten nur an. En wat handelsmannen, Ismaeliten van Midian, kwamen door voorbij, en Josef seine Brüder verkauften Josef traten am uit den Sister uit en verkauften am an de Ismaeliten voor 50 Silberstecker. En die nemen Josef naar Ägypten.
Sie hatten geplant, dort zu merken. So ein Haus hatten sie über den. Aber dann wollen sie doch lieber nicht die Schuld auf sich bringen, sehen sie dann, du hast doch kein Genotten haben. Wer wir verkehren, dann haben wir noch mit den Genotten davon. Und so das soll sie deuten, die Ismaeliten, was hier wären, dort wären noch Josef seine Cousins. Sie Jakob und Esau, dort wären Brüder. Und die Ismaeliten wären die Nachkommen von Esau. Und so dass wir noch Freundschaft mit ihm, wo du vorbeikämen, und die kauften sich an und nahmen ihn mit, zum wiederverkehren in Ägypten, als ein Sklave. Und hier auch sei wie dort, Josef, der hat nicht, wie nicht doll über seine Brüder. Er brüllte nicht ut und er sagt nicht, ein Tag, wo jeder trinkt kriegen. Wat weet we dat zeggen als hier gleich? Wel, Lothar, als zijn Brüder naar Ägypten zijn te getreed hebben, en die door met je trouble hadden, dann lesen wir in Kapitel 42, Vers 21, sagt der Redner von seinen Brüdern, sagt er, und die sehen einer zum anderen. Dit kommt sicher ab uns, weil wir schuldig sind vor unserem Bruder. Wir sagen, wo ganz Einheit wir. En als hij ons praat, en we horchten hem nicht. Hij weer demütig. Hij praat end, dat ze zullen hem nicht verkeiten. Dat ze zullen hem nicht schulden aandoen. Aber ze horchten nicht nur hem. So wie zijn seine Einstellung hier ook. Dan wordt hij naar Ägypten genomen. En daar wordt hem verkauft als een Sklave. Hij werd opgewassen, maar hier toe, maar 17 jaar oud, als een vrije jong, weems vader am leven deed, en een gouden plan had voor hem, en een gouden secure environment wie hij opgewassen, maar nu wordt hij als Sklave verkauft. En dan zegt het in kapitel 39 van vers 1, zegt het, Josef war weer naar Ägypten genomen, van de Ismaeliten, en Egypte, Potiphar, had hem doorgekauft. Nou, zegt Potiphar weer, einer van den Königssöhnen Eugestelde, die Bewachter van de Wachter, die ram den König sind. So haben wir einen von den Top Security Personen, die Hauptmann über die Security für den König, das wir Potiphar wir, und der kauft Josef für sich selbst als ein Sklave. Und da wir hij nu, en dit is zijn hem, en dan in vers 2 zegt het, de Heer weer met Josef, en gelung wat hij deed. Hij woont aan zijn Egypte wird zijn huis. Or hij woont in den Egypte zijn huis. Wird zijn huis. En zijn wird zag dat de Heer met hem weer, en dat de Heer hem gelijk geeft met alles wat hij deed. Hij verhield zich zo, dat zijn wird dat zag, dat de Heer met hem weer. En dat alles wat hij deed, dat God dat zegenen deed. Hij zag zo'n Einstellung als hij had, dat hij weer werkelijk in deiner. Hij deed en zag dort, wo dat beste weer voor zijn wird. Even wanneer hij ook weer verkauft geworden als een Sklave van thuis was genomen in een vreemde land, in een vreemde spraak, met vreemde mensen. Door wie hij als een deiner en door demütigt hij zich als een deiner en deint treuartig door en de wird zag dat de Heer met hem weer en dat de Heer hem zegenen deed. In vers 4 zegt dat Josef wordt goed aangezien van zijn wird en hij wordt den zijn persoonlijke dienaar. En de wird stelt am
alles zijn huis en alles wat hij had. Hij had een goede instelling en het zegt dat hij gewann zijn wiert, zijn hart, dat ligt aan. Zodat zegt dat hij een goede instelling had, dat hij niet maar bloos dat doet wat hij moest en dat hij dat met een slechte instelling deed. Nee, zijn wiert geval aan. En zijn wiert vertrouwd aan en zegt dat hij wordt in zijn persoonlijke dienaar. Zo'n hoogbeambte man als hij in de regering weer, hij wordt zich einwählen, wat hem ook ligt, wat hem goud staat, wem hij werkelijk vertrouwen kan. En hij wählt zich Jozef voor deze arbeid. Hij weer een trouwe dienaar. Door waar hij weer als een slaaf, wie hij een trouwe dienaar. Dan, kort nodig, vingen we dat Jozef erg beschuldigd wordt van zijn wiert, zijn vrouw. En dan belucht zij aan en zijn wiert, wie zij er dal even aan en leidt aan in gevangenis schmieten. En kapitel 39, vers 19 zegt het als, dat redt van zijn wiert, zijn vrouw, zegt het, als zij er man deze geschichte vertelt, en nu zegt, zo heeft deze dienaar mij behandeld, wie Potiphar bassig over Jozef. En de wiert neemt hem en smijt hem in dat gevangenis, wo den kennig zijn vastgenomen werden, en door moest Jozef blijven. Niet meer wie hij van zijn heim weggenomen, zijn familie, nu weer hij nog erg beschuldigd worden en in gevangenis gestapt, en door moest hij blijven. Wo wordt hij nu handelen? Wat voor een instelling wordt hij nu bewezen? Wel, in vers 21, kapitel 39, vers 21 zegt het, doch de Heer weer met Jozef. En bewijs aan, trouw uit je lijf, en merk dat de verste van de uitgestelde in gevangenis veel van Jozef hield. Ze waren God geeft aan favor met den wat door ongesteld weer, met de hoofdman over dat gevangenis. En zegt dat hier geeft Jozef de eeuwig zegt, over al de vastgenomen en over al de arbeid door aan dat gevangenis. Waar hier dat hij die wat door in charge weer. Hij beklaut zich niet en zegt dat het niet recht dat ik hier zie. Ik zal terug naar Egypte, of terug naar Israël, of naar Canaan genoemd worden. Dat is niet recht dat ik de familie was genoemd. Of dat is niet recht dat mij zo erg beschuldigd worden. Ik deed mijn beste en dit is genoeg. Ik kan me bloos zoveel handelen, niets meer. Zo'n instelling zijn we hier niet. Iedereen zijn gevangenis weer door, denkt hij den wat door verantwoordelijk weer. En het zegt, hij had een goede verhältnis met den. En die stelt hem ook aan, door naar die mensen te dienen, wat door hem gevangenis weer. En zo hij dient daardoor trouwhartig. En kapitel 40, vers 4 zegt dat de wachter van de wachter stelt Jozef aan, die te dienen, en die blijven en na te stout in gevangenis. Dit weer twee van Farao zijn arbeider, wordt er ook weer nu in gevangenis gestapt en zegt dat de wachter van de wachter, die stelt Jozef aan, deze mannen door te dienen. En hij dient die. Wie weet de geschichte waar deze twee van Jozef zijn, of van de kennis zijn, bijna een droom hadden. En Jozef leidt zich van God brengen om deze droom ervullen, want zijn ene droom sozusagen ook weer te niets gekomen. Want zijn ene droom niet ervuld worden, door een halb hij andere met droom. In
Und dann bestellt er an den ein, dass wenn er rüberkommt, dass er sollte Pharao reden von seinem Zustand nur im Gefängnis und wo er wieder hingekommen und so weiter. Aber das sagt uns, dass er für Gott an. Das wir noch eine Gelegenheit, wo Jesus hat könnt, besser werden, dull werden, und sein, das ist genug. Ich meine, wie viele Menschen, wo ich deine, und mir tun sie bloß schlechte tun. Aber Josef hat keine so eine Einstellung, keine so eine Wied, er dein bloß wieder, sagt er, 2 Jahre Lothar. Für 2 Jahre noch, wo lange er dort bin, was wir weiß wir nicht, aber für noch 2 Jahre nodet, dein er dort traurig im Gefängnis. In Kapitel 41, Vers 1, lesen wir wieder, sagt er dann, 2 Jahre Lothar träumt den König. Nu, wie hij op een proef gesteld en weer teruggebleven, had hij gedacht. En nu schickt Gott een droom naar den König. En dan wordt er geschickt en uitgevangen. Wer kan deze droom erklären? In vers 15 zegt het, als Jozef dan wordt Gefängnis uitgebracht, wil es deiner den Fall dat bij. Oh ja, 2 Jahre 3. Als ik im Gefängnis weer, dan weer door einer, die vertelt uns unsere Träume, helpt uns mit unseren Träumen, und den habe ich ganz vergessen. Aber er vertelt den König dort, sagt er, der König sagt zu Josef, hör mal, ich habe einen Traum gehabt, und keiner kann den dienen. Du wird gesagt, dort, wenn du einen Traum hörst, kannst du den dienen. Und Josef sagt, ich kann das nicht. Sie hat das nicht erheben. Hij zei, oh, hier is mijn gelegenheid. Hier wil ik, nu wil ik dat mal wezen wie ik zie. Hier heb ik een gouden gelegenheid. Vielleicht wil ik dan kan in Gefängnis blijven. Vielleicht wordt het dan goed zijn. Nee, hij was ganz demütig. En hij zei, ik kan dat niet. Mijn Herr, aber Gott wird den König eine gouden Diedung geven. Zie, du hast Gott noch all de krediet. Hij zei niet, o König, ik wil die zeggen wat die droom is, maar dan wat je kan, zoals du naar mij harken en zoals du met mijn droom halten. Die ik had ook een paar dromen in jaren 3. En die hebben me veel trouble gebracht. En du hast keine Spür, dat deze dromen jemals worden erfüllt worden. Kannst du mir halten damit? Keine so eine Wied. Hij halpt den König, hij dient den König. Zoals hij kan. En Gott geeft een gouden diedung. En dan, wieder in vers 33, als hij nog voor den König staat, geeft hij den gouden rood, wat hij doen zal. Sagt Josef zu den König, sagt er, der König soll einen Mann anstellen, der weiß es, und der sich gut mit der Sache versteht, in den über das ganze Ägypten stellen. Du sollst auch noch andere Beamte über das Land anstellen, in das 5. Part von alles, was in den guten Jahren getroffen wird, taubkleiden. Und dann in Vers 37 sagt er, diesen Rot gefällt den König und seine Beamte. Und der König sagt zu seinen Beamten, können wir selbst noch wo ein Sohn aus diesen, der Gott sein Geist an sich hat? Er sagt nicht, haben wir erst wo ein, was noch ein höheren IQ hat, als dieser hat? Haben wir noch ein, was noch dadurch ausgelehrt ist, als dieser ist? Haben wir noch wo ein, was sich besser mit Menschen versteht als dieser? Ich kenne so eine Sache nicht dort. Was am abfallen wird, ist, dass dieser junge Mann, der hat Gott sein Geist an sich. Er sagt, kann wir noch erst wo ein so ein Ding das steht? Sie hat keine Erfahrung nicht mit Managen. Hat er thuis in seine Familie eine kleine beste Gelegenheit gehabt. Das hat er sehr gut geschafft. Er hat ein paar von sein Haus dort zu tun, das hat er sehr gut geschafft.
Dan had hij het aan Gefängnis nog van de tijd gedaan. En nu staat er voor den König en denkt aan, nicht für sich selbst, bloß was er gut ist für den König. Und der König sitzt dort an, sagt er, in diesem Mann ist der Geist Gottes. So, ja, was hast du nicht verfängt? Sagt er, der rote Gefall, all die Menschen, all die Beamten, die König Gefall des Rot. Und er sagt, wo haben wir noch einen, sondern aus das, zu der Arbeit anstellen. Vers 39, und der König sagt zu Josef, dort Gott die dit gewesen hat, bewiest, dort durch kein anderer im Land so weis ist, und so die Sache besitzt als du. Ich wo die über mein Land sagten, und alle Ägypter sollen sich nur deine Ordnung richten. Ich sehe die Einzige, die noch über die steht. Ich glaube nicht, dass Josef sich an all seine Gedanken, das jemals so können feststellen, dass wenn er würde, treu dein, wo immer er war, als einen sein Sklavmeister sein Haus, oder an sein Vater sein Haus, oder am Gefängnis, dort würde dort leiden, dort seine Träume würden erfüllt werden. Dort Gott würde seine Träume erfüllen. Sie, Josef nahm nicht Kredit für sich selbst. Er sagt, Gott wird den König wissen, was die Liedung ist davon. Und als er das ist hat, dann sieht der König, wo es noch eine so eine, was Gott sein Geist in sich hat. Als er wieder redet, sagt der König, dort Gott die das gewesen hat. Sie nicht Gott all die ihr. Hij wie willig te doen en God al die eer te geven. En dan, sozusagen, zegt Gott, nu bist du reid, dat deine Droom kan erfüllt worden. En dat is wat er passiert. Wieder sei wie in Kapitel 41, Vers 45, in einem Titel, wo wir das nicht ganz durchgehen, aber checken wurde, sagt er in Kapitel 41, Vers 44, sagt er, so kam dort Josef über ganz Ägypten angestellt wird. Keine Verstellen. Erst wir haben sein Heim, dann in den Sklavmeister sein Haus, und dann im Gefängnis. Und nu über das ganze Ägyptenland, wie er angestellt. Vers 46. Josef wird 30 Jahre alt, als er von den ägyptischen König angestellt wird. Von 17 Jahren alt bis 30 Jahre alt. 13 Jahre. Wieviel von der Zeit haben Gefängnis wir, weit wir nicht. Aber eine gute Part von der Zeit. Er wird geprüft. Und das einzige Ding, was sie finden können, ist, dass er ein Deiner wird, dass er demütig wird, dass Gott sein Geist an ihm wird und dass Gott am Leiden leid. Dort werden die Dinge, was sie finden in Josef sein Leben. Und da werden sie die König, wo ist noch einer, wer so weise ist. Was je weise ist nicht, wo viel wir weiten. Weise ist, wo wir handeln dann. Was wir damit tun, mit was wir weiten, was uns das geworden. Viele Menschen haben Wissenschaft, aber nicht Weisheit. Weisheit kommt von Gott. Und der König von Ägypten anerkannt dort, dass dieser junge Mann hat Weisheit. Gott hat ihn dort gewesen. Er sagt, wo ist noch einer, der das so besein kann als du? Was so ein Rot wird geben, dass sie wurden für 7 Jahre das 5. Port von der Arnd taubklagten und dort abstupseln und dort abbewahren, sodass wenn die 7 Jahre von Hungersnot wird sein, dass dann wird genug zu eten sein. Und was Gott hält nicht, da nicht die Linie durchzutragen. Wir kicken noch ein bisschen wieder in Kapitel 41, Vers 57. Als der Hungersnot ist wir, aus den 7 Jahren von
gouden Arten eerst te eind kwam en dan de 7 jaar van Hungersnood kwam, dan zeggen ze in vers 57, Menschen kwamen van alle landen naar Egypte om je tree te kopen van Jozef. Niet van een Janik, van Jozef. Hij wordt bekend, niet meer over ganz Egypte, maar zich van alle landen. Wat meint het? Alle landen bestonden zo aan? Ja, een beetje wieder kijken. Dan weer een schlimme Hungersnood op een ganze Erde. Wenn du und ich willig sind, wenn wir in Geist von dein haben, in Demut, du hast kein Weg, was wir können begreifen, was Gott wird in uns und durch uns tun, wenn wir uns das nicht brücken lassen. Wenn wir willig sind zu deinen Kreiten und wo wir angestellt werden. Kreiten tun, als es auf Geld oder auf Schlag getan wird. Van Jozef zijn Brüder wird auf Schlag getan, dat hij arm. Die wollen hem actually dood maken, maar dan verkaufen ze arm. Van zijn wird zijn Früh, hij wordt belauwen. En wordt in Gefängnis geschmeten. Wie auf Schlag getan. Aber hij blijft trouw en hij deint met een goede aanstelling. En hij helpt die ram aan, drøm te erfüllen. En God maakt hem rijden. Tim ganz Ägyptenland dein. Nu deint hij niet bloos zijn huis, zijn vader en zijn Brüder thuis. Nu deint hij niet bloos den Hauptmann van Ägyptische Wachter. Nu deint hij niet bloos die wat door am Gefängnis werden. Nu deint hij niet bloos den Tjanik. Nu deint hij dat ganze Land Ägypten. En niet meer bloos dort. Alle Länder alle Länder op de Erde, sagt er, es ist ein Hungersnot, wir haben die ganze Erde. Und die Menschen kämen, wie sie wüssten, du wie getrei. Und ich sehe mir sagen, sie haben gefragt, wo ist dort? Der Hungersnot ist in Ägypten, der ist auch alle Wegen anders Wegen. Wo ist dort hier getrei, ist in anders Wegen ist nicht. Oh, hast du gehört? Ein junger Mann, ein Deiner. Nou, wat wie dat voor een man? Wat wie dat zo wees? Sie mir sagen, haben sie die Geschichte vertelt. Was passiert? Waarom das Jozef in te laat seine Brüder kwamen und schneiden sich verarm. Te laat zijn Vater kwam en buig sich verarm. Von wo kwam dat her? Von den Traum, was Gott am gegeben hat, als hij een junger Mann war. Aber hij brucht dort nicht und hij leidt dort nicht nur seinen Kopf gehen, dass sein Kopf so groß wird und dort hij dacht, okay, morgen moet je anfangen, je te beten für mich. No. Hij buigt sich für andere. Hij buigt sich für seine Brüder und pracht die, aber die horcht nicht nur an. Hij buigt sich unter die Hand von seinem Sklavenmeister in Ägypten. Hij buigt sich unter den Hauptmann vom Gefängnis in dein Den. Hij buigt sich unter den König in halb den in dein Den. Hij buigt sich in dein das ganze Land Ägypten in alle Länder durch. Met dat im Gedanken, kijk naar Markus 9, 35. Jesus sagt, Jesus sah sich doel en roept de 12 en zei, wer de grootste zijn wil, moet zich zelfs als den geringsten stellen en allemans deiner zijn. Hast du een Geist von deinem? Dass du Bedingungen stellen, wo mir wird angesehen worden, oder mir wird ein Amt gegeben worden, oder mir werden reich Frauen, dann sich willig das zu tun, oder bist du willig? Even, wenn sie die schlecht tun, die doch zu demütigen und zu dienen.
Wer het raadste zijn wil, zegt Jezus, moet zich zelfs als den geringsten stalen in allem ons deiner zijn. En ik wil je aansporen, dort thuis Philippa Kapitel 2 lesen, besonders Kapitel Vers 5, der 11. En seit wo Jesus krak diese Beschreibung nu ging. Wo dit een beeld is, wo hij zich demütigen deed, en wils hij God weer, dat hij dort te zien leidt, en raufgeheim op deze eerd wordt als een kind geboren, als een mens. En als een mens dat zich demütigen en deint. Hij zegt, ik zie gekomen, je deint te zijn, bedeint te worden, over te dein en mijn leven hand te geven, voor vele mensen nutzen. En het zegt dat hij weer gehoorzaam, wat omdat doorwegen, heeft God aan en noemen gegeven, wat even alle noemen zijn. Dat jeder knie zich begen zal voor hem en jeder tong bekennen dat Jezus Christus de geraadste deiner is, wat de hemelse gewaast is en hemels geven wordt, kost ik nog een zo'n beeld vingen als Jezus, wanneer het hem dein komt. Dat hield niets tree. En in vers 5 van Philippa Kapitel 2 zegt dat, die zullen ook zo'n instelling gaan, als Jezus Christus zelfs had. Zo'n instelling als Jozef had, wat u een beeld is van Jezus Christus. Mag God ons genoeg geven, en ons een verständnis geven, ons wijsheid geven, ons vallen met zijn jas, dat we worden deiner worden. Dat we worden niet ramgeven naar ons ene reputation, naar ons ene verblijf oder vermeen, aber dat we bloß worden bezorgd zijn te dein, zoals Jezus dein deed. God wat er nu zijn, wat met ons nu passieren wordt. God wat er nu zijn, waar groot hij de grens wordt opmerken, wem we alle dein kennen. Wat je groot te zijn meint niet, en hoe het om te gaan. Groot te zijn, zegt Jezus, meint dein. En je dalle wie ons demütigen, je dalle wat hij de der opmerkt, dat we meer en meer mensen dein kennen. De Welt kijkt de anders door, en zegt, oh, die heeft hoe het omt. God kijkt de anders door. Nee, die is demütig, die heeft veel dein. Dat is zelja te geven als te nemen. Dat is zelja te dein als je deint te zijn. Dat is hoe Jezus zich dat wilde. Te dein. Dat is hoe wij dat zeggen, dat van jou en hemel, dat hij voor die en mij aanstond. Hij is nog immer in deiner. En wanneer we Offenbarung lezen, wanneer al die wat er geraad zijn voor het hoofd zijn, zegt hij, worden er aan daar zetten, en wer is of wer hij wordt bedein. Ik kan dat niet begrijpen. Maar die Bibel zegt ons, Jezus zelfs wat de dashen bedein. Wat je wie kijken door aardig nu. Mensen, zoals mensen dingen, zoals die menselijke, weltliche dingen bekijken dan, zoals God bekijken dat is ganz even gedraaid. God zegt, dein is het hoogste ambt. Wie zijn, oh, bedein te zijn, dat is het hoogste ambt. Wie kijken zoals de Welt dat en zeggen, you know, wanneer een kan deiner gaan, en die allemaal bedein deed, en dat goud had, dat wordt passen. Nee, dat is niet. God zegt te dein. Dat is het hoogste ambt. Mochten we ons laten van God de uren opmerken, en ons hart opmerken, dat hij ons kan een jas geven van dein, zodat we kunnen werkelijk groot worden en God zijn uren, niet in de wereld uren. Dan waar we ervaring vinden, zoals geen andere weg dat mogelijk is, werkelijk ervuld te zijn. Laten we het bidden. Herr Jezus, we danken die voor dit beeld wat we in dien woord hebben. Van Jozef, dat du een schatten en een beeld is van die, waar du
die Hand gibst, wo du auch verschmähten warst, wo die wordt schlecht nu gereed en beleeuwen, ook zoals Jozef. En wo du al die Recht abgeven deed, en die ganz hand stellst als een deiner, en was gehoorzaam met omdood. Doorwegen heeft God de Vader die een noemen gegeven over alle noemens. En die te de rechterkant gesteld, van zijn rechterhand en alle macht gegeven am Himmel ook op aarde, en dat recht gegeven te rechten, alles en voor immer. Dank zijn Herr, voor zo'n beeld wat du ons gegeven hast, en den roep wat du met ons beroepen hast, dat we ook zullen leren te dienen, ons te demütigen en te dienen, en du wirst de derde ook merken, du wirst onze grenzen geraten merken, zodat we meer en meer dienen kunnen, dus dat is wat du dat deed, dat is wat du dat in Jozef zijn leven uitvoert, en dat is wat du ook in ons leven was uitvoeren. En dus eerste dingen werden wel het raadste zijn, maar zichzelf als de geringste stellen in allemans deiner zijn. Help ons dat we dat ook worden doen, dat we worden die verherrlichen door dich. En werkelijk ervulling vinden in ons leven, dat du wirst de eer krijgen, Christus, du de eer krijgt, der Jozef even van Pharao zijn muil, dat hij bekend, dat dit jonge man, die heeft God zijn jes aan zich, en God heeft den dat openbaard, wat hij droom weer. Herr, moest du, der ons leven ook zo verherrlicht worden. Dat bid we in Jezus zijn noemen. Amen.